Welkom bij weer een nieuwe F1 2021 Track Guide. De Formule 1 komt dit weekend eindelijk weer eens aan in Nederland. En in deze Track Guide ga ik je uitleggen hoe je een F1 2021 zo snel mogelijk over Zandvoort kan rijden. Laten we beginnen. We komen af op de eerste bocht en rem je hier rond de 75 meter. Eigenlijk rem je precies onder het F1 2021 reclamebord dat in de lucht hangt. Ga je niet focussen op de schaduw op de grond. Want tijdens een race regent het nogal vaak op Zandvoort en dan is deze schaduw niet meer zichtbaar en is je rempunt ook meteen weg. Dus focus je op ongeveer 75 meter of het reclamebord. We schakelen terug naar de tweede versnelling en shortshiften dan weer naar de vierde versnelling als we weer op het gas gaan. Dan gaan we links helemaal over de curve rijden om zo de hele baan te gebruiken. We sturen in bij het 50 meter bord en hier wil je de binnenkant van de curve niet raken, want dan krijg je veel onbalans in de auto. Bij het uitkomen van de bocht kom je aan de linkerkant uit en de volgende bocht naar links volgt alweer snel. Dus je probeert een klein beetje naar rechts te sturen bij het uitkomen, zodat je de volgende bocht, Hugenotsbocht, weer iets ruimer voor jezelf maakt. In deze bocht kan je veel verschillende lijnen rijden. Zelf vind ik het fijn om aan het midden van de bocht wat wijd te zitten, zodat ik mezelf echt kan slingshotten op het rechte stuk en daar veel snelheid mee kan nemen. Shortshift bij het uitkomen van de bocht, want je hebt hier veel onbalans en als je niet shortshift is de kans aanwezig dat je spint. Op het rechte stuk probeer je zoveel mogelijk af te snijden en dan kom je af op het leukste gedeelte van het circuit. Ik blijf hier in de zevende versnelling, omdat ik het schijfvlak makkelijker vind om in de zesde versnelling te nemen. Als ik dan maar één keer terug hoef te schakelen, dan maak ik het weer iets makkelijker voor mezelf. Voor schijfvlak rem ik, schakel en stuur ik in iets naar het gele Pirelli-bord links. Probeer daarna zoveel mogelijk snelheid mee te nemen door de bocht en zo vroeg mogelijk weer op je gas te gaan. En dan is het hopen dat je goed uitkomt. Je kan hier links nog iets verder uitkomen op de curb. En de volgende bocht komt er alweer snel aan, dus die gaan we voorbereiden. We remmen iets voor het 50 meter bord en sturen dan ook in. Probeer niet de binnenkant van de curb te raken, want dat zorgt weer voor veel onbalans. Uitkomen van deze bocht kan je op de curb uitkomen, maar probeer dit niet te ver te doen, want dan is het lastiger om aan te remmen voor de volgende bocht naar rechts. Hier remmen we weer aan rond de 75 meter en bij het insturen probeer je aan de binnenkant om de curb heen te rijden. Daarna shortshift je naar de vierde versnelling en verblaas je de auto zo snel mogelijk naar de rechterkant van de baan, want de volgende bocht naar links volgt alweer snel. We remmen iets na het 100 meter bord en hebben dan een lange doordraaier. Hier is het belangrijk om geduldig te zijn en zodra je op je gas gaat, shortshift je weer naar de vierde versnelling om wielspin te minimaliseren. Zet de DRS zo snel mogelijk aan op dit rechte stuk en dan na dit rechte stuk remmen we aan het begin van de curb links. Dan de volgende bocht gaan we echt vol over de curb. Probeer deze zoveel mogelijk af te snijden zonder het track limit te pakken. Tussen de twee bochten door geven we kort even gas. Ook in deze bocht vind ik het net zoals bij de Hugenotsbocht fijn om een beetje wijd uit te komen en in het midden van de bocht te zitten zodat ik mezelf weer kan slingshotten op het rechte stuk. Ook hier is het weer belangrijk om te shortshiften naar de vierde versnelling en probeer zoveel mogelijk snelheid mee te nemen op dit rechte stuk. Voor de laatste grote aanrempunt van dit circuit remmen we iets na het 50 meter bord en schakelen we terug naar de vierde versnelling. Daarna wil je aan de binnenkant van de bocht weer niet over de curb rijden, want dat zorgt ervoor dat je snel achterstevoren staat. En rij hier dus netjes omheen en dan is het nu vol gas naar de finish. De laatste bocht, Arie Luijendijk bocht, neem je zo kort mogelijk. Probeer de auto zoveel mogelijk aan de binnenkant te houden en dan hebben we ronde op Zandvoort erop zitten. Heeft deze video jou geholpen? Hit dan de like button en abonneer als je nieuw bent voor meer track guides en dan zie ik je graag bij de volgende video.